zo mooi, maar ook gewoon goed te gaan. Ik sta hier bij iemand die vandaag gratis kluwijn aanbiedt namens de ondernemersvereniging van de Nieuwstraat. Waarom deze actie? Wij willen graag dat de Nieuwstraat beter in beeld komt en dat we meer mensen kunnen trekken naar de Nieuwstraat. En daarom is ook deze kerstmarkt volgens mij. Dat is de eerste kerstmarkt die we hier samen georganiseerd hebben. En dat is ook de invloed of het idee achter de kerstmarkt. Ja, want de Nieuwstraat is op het moment, de straat ligt er zo ongeveer uit en die wordt helemaal opnieuw ingericht. Daarom ook deze kerstmarkt? Ook daarom deze kerstmarkt. En we krijgen een nieuwe herinrichting in de straat. We krijgen straks meer ruimte voor de fietsers. Een 30 kilometer zone. Dus het is alleen maar positief voor de Nieuwstraat. Heel erg mooi. En zoals jullie hebben glühwein, maar wat hebben jullie vandaag allemaal nog meer? We hebben glühwein, we hebben een oliebollenkraam, we hebben een man met droge worst, we hebben een suikerspinkraam en de rest weet ik niet. Nog veel meer dus, dat moeten de mensen allemaal maar gaan bekijken. Maar die glühwein, dat moeten we maar eens even gaan proeven geloof ik, hè? Zullen we dat eens gaan doen? Ja, die heb ik wel zelf gemaakt. Kijk eens even, kwaliteitje, kwaliteitje. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. De houten huisjes die hebben we gewoon zelf geregeld en de lampjes en dat soort zaken allemaal. En ja, dan gewoon standhouders zoeken. Dus daar hebben we hard ons best voor gedaan. Wat nog best moeilijk is, daar had ik wat makkelijker over gedacht. Maar dat was niet zo. Maar ja, het is gelukt. Dus wat dat betreft super tevreden. Zoals het gisteren ging, was dat een beetje twijfelachtig. Dat ik op een gegeven moment dacht van, oh, wordt het druk genoeg? Maar als ik de reacties op Facebook zie van mensen die geweest zijn. En ja, weet je, de aandacht die het krijgt. Dan denk ik, ja, dit moet volgend jaar gewoon weer. Het is zo gezellig. Dus gaat gebeuren.